أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Eerder waren de slogans van Abu Sufyan tijdens de slag om Uhud genoemd. Hij verheerlijkte zijn idolen, die de eer en de ijver die de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam had voor de almachtige God deed aanwakkeren. En hij antwoordde: ik vermeldde hoe de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam deze eer en ijver demonstreerde en hoe hij, ondanks de precaire omstandigheden, zijn metgezellen de opdracht gaf om slogans van de grootsheid van Allah te verheffen. In dit verband zal ik verdere referenties presenteren. Hazrat Muslih Maud radiyallahu ta'ala anhu zegt: in de hadith, namelijk de tradities van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam, staat het opgetekend dat tijdens de slag om Uhud, toen Abu Sufyan luid verkondigde: Uzza is onze helper, maar je hebt geen idool om je te helpen. Op dat moment zei de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam tegen de moslims om te zeggen dat onze meester en helper onze God is, de zelfbestaande en zelfonderhoudende, maar je hebt geen meester of helper. Hazrat Muslih Maud zegt: wat een werkelijk opmerkelijke demonstratie van de overtuiging dat, o God, u bent onze meester, dat ondanks dat hij omringd is door zwaarden, ze standvastig vasthielden aan het geloof dat alleen Allah ons kan redden. Bij een andere gelegenheid noemt hij verdere details. Toen het nieuws dat de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam de marteldood was gestorven de moslims bereikte, keerden ze onmiddellijk terug en verwijderden de dode lichamen bovenop hem. Ze ontdekten dat de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam nog steeds leefde en ademde. Vervolgens was het eerste wat ze deden de nagel van zijn helm verwijderen. Het zou geen centimeter bewegen. Uiteindelijk verwijderde een metgezel het met zijn tanden, waardoor 2 van zijn tanden braken. Er werd water over zijn gezicht gesprenkeld en hij kwam weer bij bewustzijn. De meeste metgezellen waren verspreid geraakt en er was maar een kleine groep metgezellen om hem heen. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam zei tegen hen: we moeten naar de voet van de berg verplaatsen. Als zodanig leidde hij hen naar de voet van de berg en langzaam begon het resterende leger zich daar ook te verzamelen. Toen het leger van de ongelovigen vertrok, riep Abu Sufyan luid de naam van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam uit en zei dat ze hem hebben vermoord. De metgezellen wilden antwoorden, maar de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam hield hen tegen en zei: dit is niet het juiste moment. Onze mannen zijn verspreid. Sommigen zijn gedood en anderen zijn gewond. We zijn hier maar met weinigen en iedereen is uitgeput. Het leger van de ongelovigen is 3000 man sterk en intact. Onder zulke omstandigheden is het niet verstandig om te reageren. Als ze zeggen dat ze mij hebben vermoord, laat het dan zo zijn. Zo bleven de metgezellen zwijgen vanwege de instructies van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam. Toen Abu Sufyan geen antwoord ontving, zei hij dat ze ook Abu Bakr hebben vermoord. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam weerhield hen er opnieuw van te antwoorden en zei: blijf stil.
Als hij dit zegt, laat het dan zo zijn. Daarom zwegen de metgezellen ook toen ze dit hoorden. Toen Abu Sufyan opnieuw geen antwoord ontving, zei hij dat ze Omar ook hebben vermoord. Hazrat Omar was een man met een vurig karakter en stond op het punt te reageren, maar de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam weerhield hem er ook van dit te doen. Later zei Hazrat Omar: ik wilde antwoorden dat je zegt dat we Omar hebben vermoord, terwijl Omar er nog steeds is en klaar is om je nek te breken. Niettemin weerhield de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam hem ervan te antwoorden. Toen Abu Sufyan geen antwoord ontving, verkondigde hij de slogan: O Hubal, het idool dat Abu Sufyan als de meest verheven beschouwde. Verheven zij uw naam. Mogen Hubal verheerlijkt worden. Met andere woorden, onze Hubal heeft Mohammed sallallahu alaihi wasallam en zijn metgezellen vermoord. Omdat de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam de metgezellen had verboden te antwoorden, zwegen zij ook bij deze gelegenheid. De boodschapper van Allah sallallahu alaihi wasallam zei te zwijgen en niet te reageren op de aankondiging van zijn eigen dood. Hij zei dat men moet zwijgen en niet moest reageren na de aankondiging van de dood van Hazrat Abu Bakr. Hij beval te zwijgen en niet te reageren bij het horen van de aankondiging van de dood van Hazrat Omar. Hij zei herhaaldelijk dat hun leger verspreid was geraakt en dat er een risico bestond dat de vijand zou aanvallen. Dus moesten ze rustig luisteren naar wat hij zei. Maar toen de woorden van O Hubal, verheven zij uw naam, de oren van deze zuivere en heilige man bereikten, werd zijn eer voor de eenheid van God gepassioneerd. Want nu was het niet langer de vraag van Mohammed sallallahu alaihi wasallam, Abu Bakr of Omar, maar het was ter ere van Allah de Almachtige. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam zei nadrukkelijk: waarom reageer je niet? Waarom antwoord je niet? De metgezellen vroegen: o boodschapper van Allah, hoe zullen wij reageren? Hij zei: zeg, grootheid en grandeur behoren alleen aan Allah de Almachtige. Wat is Hubal? Grootheid en grandeur behoren alleen aan Allah de Verhevene. Wat een uitstekend voorbeeld was dit van zijn passie en ijver voor de eenheid van God. Hij verbood zijn metgezellen 3 maal te reageren, waaruit blijkt dat hij zich terdege bewust was van de daaraan verbonden risico's en gevaren. Hij wist dat het moslimleger zich had verspreid, dat heel weinig mensen dicht bij hem bleven, dat de meerderheid van de metgezellen gewond was geraakt en dat de rest allemaal uitgeput was. Als de vijand ervan zou leren dat een groep van het moslimleger zich had gehergroepeerd, misschien hadden ze de moed gehad om nog een keer aan te vallen. Maar ondanks al deze omstandigheden, toen het een kwestie werd van de eer van Allah de Almachtige, kon hij het niet langer verdragen te zwijgen. En zelfs als het betekende dat de vijand hun verblijfplaats zou ontdekken, zou aanvallen en hen zou doden, kon hij niet langer zwijgen. Daarom zei hij tegen zijn metgezellen: waarom zwijg je? Waarom zeg je niet? Grootheid en grandeur behoren alleen toe aan Allah de Verhevene. Hazrat Muslih Maud radiyallahu anhu heeft dit allemaal genoemd in het commentaar van Surah Al-Kawthar. In een ander geval heeft hij verklaard: als u meer details hierover wilt lezen, raadpleeg dan Tafsir Kabir. Er zijn nog veel meer punten. En van daaruit kan men hun kennis enorm vergroten. Hazrat Muslih Maud zegt: zijn er vandaag de dag nog toegewijden van deze leiders van Mekka, wie Mohammed sallallahu alaihi wasallam wilde doden? Op de dag van de slag bij Uhud riep Abu Sufyan hardop uit: leeft Mohammed sallallahu alaihi wasallam nog onder jullie? Toen er geen reactie kwam, verklaarde hij: we hebben Mohammed sallallahu alaihi wasallam vermoord. Hij vroeg toen: leeft Abu Bakr onder jullie? Omdat er geen reactie kwam, schreeuwde hij: we hebben Abu Bakr gedood. Hij vroeg toen: leeft Omar onder jullie? Wederom kwam er geen reactie. Hierop riep hij uit: we hebben Omar ook vermoord. Maar als je vandaag naar alle uithoeken van de wereld gaat en de vertegenwoordigers van de leiders van Mekka roept, zoals Abu Jahl, en vraagt of er Abu Jahl onder hen is, je integendeel zult merken
dat er miljoenen mensen zijn die hun stem zullen verheffen over de naam van Mohammed sallallahu alaihi wasallam. En de hele wereld zal uitroepen dat Mohammed sallallahu alaihi wasallam onder hen aanwezig is, want het is een eer voor hen om hem te vertegenwoordigen. Maar bij het oproepen van Abu Jahl zal je in geen enkel deel van de wereld zelfs maar een enkel geluid horen. De nakomelingen van Abu Jahl zijn zelfs vandaag de dag nog in de wereld aanwezig. Maar geen van hen heeft de moed om te beweren dat zij zijn nakomelingen zijn. Misschien zijn zelfs de nakomelingen van Utba en Sheba vandaag aanwezig, maar zegt iemand ooit dat ze tot hun nakomelingen behoren? Daarom is het alleen de naam van de heilige profeet Mohammed sallallahu alaihi wasallam die Allah de Almachtige heeft verheven en hoog gehouden. Vervolgens zegt de beloofde Messias alaihi salatu wassalam hierover: er zijn duizenden verborgen ingewikkeldheden achter de beproevingen die de profeten van God overkomen. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam kreeg ook te maken met een aantal beproevingen. Eén overlevering vermeldt dat hij tijdens de slag om Uhud 70 wonden opliep en de ongelovigen verheugden zich bij het zien van de toestand van de moslims. Als zodanig vroeg een bepaalde vijand die geloofde dat de profeet Mohammed sallallahu alaihi wasallam samen met zijn meest eminente metgezellen de marteldood is gestorven, met luide stem: is Mohammed sallallahu alaihi wasallam onder jullie? De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam droeg de metgezellen op om te zwijgen en hem geen antwoord te geven. De stilte stuurde een golf van geluk in het hart van de vragensteller, die het als een bevestiging beschouwde dat hij inderdaad gestorven moest zijn. Toen riep hij uit op dezelfde manier en vroeg naar Abu Bakr. Weer werd hij met stilte getroffen. Toen vroeg hij over Hazrat Umar, radiyallahu ta'ala anhu, waarop Hazrat Umar zichzelf niet kon tegenhouden en uitriep: jij ellendig individu, wat voor onzin spuie je? Ze leven allemaal. Het is ook belangrijk om zulke pijnlijke momenten te doorstaan, want hierna verklaarde de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam dat de ongelovigen nu geen aanval tegen ons zullen lanceren. Misschien verwees de beloofde Messias alaihi salam hier naar de slag om de sloot, want het vond plaats na Uhud. Deze referentie is van Malfuzat. Het kan dus zijn dat degene die aantekeningen maakte vergat dit punt op te schrijven. Het was tijdens de slag om de sloot dat de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam zei: van nu af aan zullen de ongelovigen ons niet meer aanvallen. In plaats daarvan zullen we zegevieren. Wat een pijnlijk moment was het voor de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam toen hij zijn geboortestad Mekka verliet, maar nu had God hun omstandigheden veranderd. Het incident van het martelaarschap van Hazrat Hanzala wordt ook opgetekend. Tijdens dit gevecht vinden we melding van de moedige loyaliteit van een andere metgezel en totale bereidheid om zichzelf op te offeren uit liefde voor de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam. Dit is de metgezel wiens vrouw vertelt dat toen hij erachter kwam dat de boodschapper van Allah sallallahu alaihi wasallam ten strijde was getrokken, ondanks het feit dat de wassing voor hem noodzakelijk was, verplicht was, als gevolg van echtelijke relaties, verliet hij het huis in zo'n haast om aan de strijd deel te nemen, dat hij de wassing op dat moment niet eens nodig achtte, en maakte voorbereiding voor de strijd met het zwaard in de hand. Op een keer tijdens de strijd kwam hij oog in oog te staan met de leider van de ongelovigen, Abu Sufyan, die op zijn paard zat. Hazrat Hanzala sloeg het paard van Abu Sufyan en verwondde het. Als gevolg hiervan viel Abu Sufyan van zijn paard en begon te schreeuwen zodra hij de grond raakte. Nauwelijks had Hazrat Hanzala zijn zwaard geheven met de bedoeling om Abu Sufyan af te maken, dat Shaddad bin Aus. Volgens één overlevering was zijn naam Shaddad bin Aswad. Toen hij hem in het oog kreeg. Hoe dan ook, toen Shaddad Hanzala zijn zwaard zag opsteken om Abu Sufyan te doden, zwaaide hij met zijn zwaard naar Hanzala en martelde hem. Na het martelaarschap van Hanzala verklaarde de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam dat de engelen je metgezel, dat wil zeggen Hanzala, aan het baden zijn. Eén versie voegt eraan toe dat de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam zei: ik kijk naar de engelen die Hanzala wassen tussen de hemel en de aarde, met behulp van zilveren schalen gevuld met ongerept en zuiver water. De vrouw van Hazrat Hanzala heette Jamila.
Zij was de dochter van het hoofd van de hypocrieten, Abdullah bin Ubay bin Sulul, en de zus van Hazrat Abdullah bin Ubay bin Sulul. Hazrat Jamila vertelde dat Hazrat Hanzala zich in de strijd had gehaast, in een staat waarin de wassing op hem verplicht was vanwege huwelijksrelaties. Toen de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam haar dit hoorde zeggen, legde hij uit dat de engelen zelf zijn wassing regelen. Het was Hazrat Hanzala's eerste nacht van zijn huwelijk met Hazrat Jamila en de slag bij Uhud vond de volgende ochtend plaats. Volgens één overlevering vertelt Hazrat Jamila dat toen Hanzala het hoorde over de aankondiging dat het leger aan de expeditie zal beginnen, vertrok hij onmiddellijk zonder te baden. Diezelfde nacht zag Hazrat Jamila een droom waarin een deur in de lucht openging om haar man binnen te laten, waarna het onmiddellijk werd gesloten. Een andere overlevering voegt eraan toe dat Hazrat Jamila 4 vrouwen uit haar stam als getuige had aangesteld aan het feit dat zij inderdaad het huwelijk met Hazrat Hanzala had voltrokken. Ze deed dit om te voorkomen dat iemand haar zwangerschap zou wantrouwen. Mensen verzinnen verhalen en verspreiden geruchten en achterdocht. Zelfs vandaag de dag zijn er mensen die valse beschuldigingen tegen anderen uiten. Niettemin deed Hazrat Jamila dit om zichzelf persoonlijk van dergelijke beschuldigingen te vrijwaren. Ze legt uit dat ze vanwege haar droom getuigen heeft gemaakt, waarin ze Hazrat Hanzala een deur in de lucht zag binnengaan, waaruit ze begreep dat de tijd van haar man was gekomen. En ze legt uit dat ze door die nacht inderdaad zwanger is geworden. Als gevolg van deze zwangerschap werd Abdullah bin Hanzala geboren. Na het doden van Hazrat Hanzala hebben de Quraysh zijn lichaam niet verminkt, wat betekent dat ze zijn oren en neus niet hebben afgesneden en zijn ogen niet hebben verwijderd, vanwege het feit dat zijn vader Abu Amir Rahib met de Quraysh was meegekomen. Er wordt melding gemaakt van het martelaarschap van Hazrat Sa'd bin Rabi. Hazrat Sa'd bin Rabi nam deel aan de veldslagen van Badr en Uhud en werd gemarteld tijdens de slag om Uhud. Op de dag van Uhud verklaarde de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam: wie brengt mij nieuws over Sa'd bin Rabi? Dat zal ik doen, antwoordde iemand. En dus ging deze persoon verder en begon naar hem te zoeken onder degenen die waren gedood. Bij het zien van deze persoon vroeg Hazrat Sa'd hem hoe het met hem ging. En hij antwoordde: ik ben gestuurd door de boodschapper van Allah, sallallahu alaihi wasallam, zodat ik hem over uw toestand kan informeren. Hazrat Sa'd verklaarde: breng mijn salam, dat wil zeggen de vredesgroet, over aan de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam. En informeer de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam dat ik 12 speerwonden heb opgelopen en ik heb allen die met mij vochten veroordeeld tot het hellevuur. Met andere woorden, iedereen die tegen hem opkwam werd gedood. En vertel mijn volk dat als de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam gemarteld wordt, terwijl één van hen nog leeft, onthoud dan dat zij geen excuus zullen hebben om aan te bieden aan de almachtige God. Er wordt gezegd dat het Hazrat Ubay bin Ka'b was, die ging informeren naar de toestand van Hazrat Sa'd. Hazrat Sa'd vertelde Hazrat Ubay bin Ka'b: laat mijn mensen weten dat Sa'd bin Rabi zegt dat zij Allah de Almachtige moeten vrezen. En in een andere overlevering zegt hij: en denk aan de belofte die ze hebben gedaan aan de hand van de boodschapper van Allah, sallallahu alaihi wasallam, in de nacht van Aqaba. Bij God, zij zullen geen excuus hebben voor God, als de ogen van zelfs maar één van hen nog flikkert. Dat wil zeggen, als één van hen nog leeft en de vijand, de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam, zou bereiken. Dat wil zeggen dat zij hun leven zouden moeten opofferen omwille van de boodschapper van Allah sallallahu alaihi wasallam en zijn religie. Dit waren de aangeboren gevoelens van de metgezellen. Dat zelfs toen ze hun laatste adem uitbliezen, ze zich alleen maar zorgen zouden maken over de veiligheid van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam. Hazrat Ubay bin Ka'b vertelt dat hij nog steeds aan de zijde van Hazrat Sa'd stond toen hij overleed. Zijn lichaam was bedekt met wonden. En toen hij terugkeerde en zich aan de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam presenteerde, bracht hij hem op de hoogte van het gesprek dat hij had en de toestand waarin hij verkeerde toen hij werd gemarteld. Hierop verklaarde de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam: mogen Allah de Almachtige hem genadig zijn. Tijdens zijn leven en zelfs na zijn overlijden bleef hij Allah en zijn boodschapper dienen,
Hazrat Saad bin Rabi en Hazrat Kharija bin Zaid werden in één graf begraven. Met betrekking tot het martelaarschap van Hazrat Saad heeft Hazrat Mirza Bashir Ahmed Sahib dit incident op de volgende manier vastgelegd. Nu was de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam ook naar het slagveld afgedaald en het werk om de lichamen van de martelaren te verzorgen was aan de gang. Op dat moment, dat wil zeggen toen de strijd voorbij was. Het zicht dat voor de moslims was er een die tranen van bloed voortbracht. Ook al raakte de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam gewond, ging hij nog steeds het slagveld op en er werd begonnen met het verzorgen van de lichamen van de martelaren. Hij zegt verder, 70 moslims lagen op het slagveld, gesmoord in stof en bloed, en ze lieten een gruwelijk tafereel zien van de barbaarse Arabische traditie, bekend als muthla, namelijk de verminking van dode lichamen. Hun ledematen werden afgesneden en hun gezichten werden verwrongen. Onder de slachtoffers waren er slechts 6 muhajirin en de rest was allemaal van de Ansar. Het aantal gedode mannen onder de Quraysh was 23. Toen de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam bij het lichaam kwam van zijn oom van vaderskant en pleegbroer, Hamza bin Abdul Muttalib, was hij verbijsterd omdat Hind, de barbaarse vrouw van Abu Sufyan, zijn dode lichaam ernstig had bedorven. Een tijd lang stond de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam daar stil en tekenen van verdriet en woede waren duidelijk op zijn gezicht te zien. Voor een vluchtig moment dacht de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam zelfs bij zichzelf dat tot deze bloeddorstige beesten van Mekka niet een koekje van eigen deeg kregen, ze misschien nooit tot bezinning zouden komen. Maar toen onthield de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam zich van dit idee en toonde geduld. In realiteit, daarna verbood de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam voor altijd de gewoonte van muthla in de islam, dat wil zeggen een lijk verminken en ledematen afhakken. En zei dat de vijand mag doen wat hij wil, maar de moslims moeten zich in ieder geval onthouden van een dergelijke barbaarse praktijk en een koers van deugd en welwillendheid moeten volgen. Hazrat Mirza Bashir Ahmed Sahib schrijft verder, de Quraysh hadden min of meer dezelfde barbaarse behandeling uitgevoerd, ook voor de lichamen van andere metgezellen. Vandaar dat het lichaam van Abdullah bin Jahash, de neef van vaderskant van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam, ook ernstig was misvormd. Terwijl de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam zich van het ene lichaam naar het andere begaf, zouden tekenen van pijn en angst steeds duidelijker op zijn gelaat verschijnen. Hazrat Musleh Maud radiyallahu ta'ala anhu heeft verwezen naar deze martelaren en hun offers. Terwijl we spreken over de liefde en toewijding die Hazrat Saad bin Rabi, leider van de Ansar, voor de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam had, zegt Hazrat Musleh Maud radiyallahu ta'ala anhu. Er heeft een incident plaatsgevonden ter gelegenheid van de slag om Uhud. Na de strijd stuurde de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam Hazrat Ubay bin Ka'b om te gaan en te informeren naar de toestand van degenen die gewond waren geraakt. Gedurende het zoeken naar de gewonden bereikte Hazrat Ubay bin Ka'b Hazrat Saad bin Rabi, die ernstig gewond was geraakt en zijn laatste adem uitblies. Hazrat Ubay bin Ka'b vroeg hem, als hij een boodschap had die hij graag aan zijn familieleden en dierbaren zou willen overbrengen. Hazrat Saad glimlachte en zei, ik wachtte op de komst van een moslim aan wie ik mijn boodschap kon overbrengen. Plaats je hand in de mijne en beloof het me dat je zeker mijn boodschap zult overbrengen. Zelfs in zo'n toestand was hij zich voldoende bewust om te zeggen dat hij zijn hand op zijn hand moest leggen. Dit is een teken van het afleggen van een plechtige belofte. Beloof me dat je mijn boodschap zeker zult overbrengen. De boodschap die hij toen gaf was als volgt. Breng mijn vredesgroet over aan mijn moslimbroeders en vertel aan mijn mensen en mijn familieleden dat de boodschapper van Allah sallallahu alaihi wasallam het grootste vertrouwen is dat ons is geschonken door de Almachtige God. En we hebben dit vertrouwen met onze levens beschermd. Ik moet nu deze wereld verlaten en dit vertrouwen aan jou overdragen. Laat het niet zo zijn dat u in dit opzicht zwakte toont. Hazrat Musleh Maud radiyallahu ta'ala anhu zegt, denk erover na. Op zo'n moment dat men het gevoel heeft dat hij op het punt staat te sterven, koestert men allerlei gedachten in zijn hart. Men denkt aan de omstandigheden waarmee zijn vrouw te maken zou krijgen, of wie zal zorgen voor de behoeften van zijn kinderen, enzovoort.
Deze metgezel bracht echter geen dergelijke boodschap over en zei eenvoudigweg dat hij deze wereld verlaat, terwijl hij ernaar streefde de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam te beschermen. En zij zouden hetzelfde moeten doen en hem moeten volgen. Het was juist deze kracht van geloof die hen, namelijk de moslims, in staat stelde een revolutie in de wereld teweeg te brengen en de heerschappij van de Romeinen en Perzen omver te werpen. De Romeinse keizer was verbaasd over wie deze mensen waren. Op dezelfde manier schreef Khosrows aan een van zijn generaals en vertelde hem dat als hij de Arabieren niet eens zou kunnen verslaan, dan moet hij terugkomen en in plaats daarvan thuis zitten met zijn armbanden. Dat wil zeggen dat ze bij de vrouwen achterblijven en dat het niet nodig was dat ze gingen vechten. De koning zei dit ook tegen zijn generaal, dat de Arabieren zulke mensen waren die puin eten, en toch kon hij ze niet eens tegenhouden. Dat wil zeggen, ze aten vuiligheid en ongezond voedsel. Als antwoord verklaarde de generaal dat ze niet als gewone stervelingen leken, maar ze waren eerder als beesten die over zwaarden en speren heen zouden galopperen. Hazrat Muslih Maud radiyallahu anhu heeft licht geworpen op dit incident vanuit een ander standpunt. Toen de slag om Uhud ten einde kwam, stuurde de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam een metgezel om de gewonden te verzorgen. Deze metgezel zag een man van de Ansar die zich in kritieke toestand bevond. Hij ging naar hem toe en zei: "Mijn lieve broer, als je een boodschap hebt, vertel het mij en ik zal het doorgeven aan je vrienden en familieleden." Hij antwoordde: "Ik wachtte op dit exacte moment. Ik vroeg me af of ik iemand uit Medina zou ontmoeten, zodat ik een boodschap kon overbrengen aan mijn vrienden en familie. Het is goed dat je naar mij toe bent gekomen. Geef me je hand en beloof het me dat u deze boodschap aan mijn familieleden zult overbrengen." Hij hield zijn hand vast en beloofde dat hij zijn boodschap zou overbrengen. De gewonde metgezel zei: "Ga het mijn vrienden, familieleden en al mijn stamleden vertellen dat de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam onze kostbaarste schat is. Het is aan ons als natie toevertrouwd. Ik ben er volledig van overtuigd dat jij diep van binnen ook de waarde van dit bezit kent. Daarom acht ik het mijn plicht om dit bericht aan u door te geven. Dat tot het moment dat we onze laatste adem uitblazen, we dit vertrouwen dat ons wordt geschonken, niet mogen schenden. Gebruik al je energie om het te beschermen. Ik vertrek nu, maar ik laat dit vertrouwen aan jou over. Ik hoop dat al mijn zonen, broers en hun nakomelingen dit heilige vertrouwen meer zullen beschermen dan hun eigen leven en geen enkele vorm van nalatigheid zullen toestaan bij het vervullen van deze plicht." Op een andere plaats heeft Hazrat Muslih Maud radiyallahu anhu dit op de volgende manier vermeld. Een Ansar-stamhoofd lag gewond en zijn toestand was zo dat hij binnen enkele minuten zou overlijden. Een andere metgezel zag hem en ging naast hem zitten. Hij informeerde naar zijn toestand en vroeg of hij een boodschap wilde overbrengen aan zijn vrouw, kinderen of een van zijn dierbaren. Hierop zei hij: "Ja, ik zat in feite te wachten tot een moslim naar mij toe zou komen, zodat ik via hem een boodschap kon overbrengen." Hazrat Muslih Maud zegt: "Iedereen weet dat het tijdstip van iemands overlijden, zelfs als je in je eigen huis zit, het een extreem moeilijke tijd is. De blijvende wens van iemand die op het punt staat te sterven is dat hij misschien nog een paar minuten meer ontvangt, zodat hij misschien met zijn vrouw, kinderen en broers en zussen kan praten. Of om een laatste advies te geven. Deze metgezel was echter niet bij zijn vrouw of kinderen. Ook was hij niet thuis of in een ziekenhuis op een zacht bed. In feite lag hij op een rotsachtige grond. En toch vroeg hij hem niet om zijn salam aan zijn vrouw over te brengen en haar te adviseren zijn kinderen een goede opvoeding te geven. Nog zei hij dat zijn bezittingen op die en die manier verdeeld moeten worden. Of dat hij op die en die plek wat rijkdom had bewaard en dat het daar vandaan zou worden gehaald, aangezien hij een stamhoofd was. In feite zei hij: "Breng deze boodschap over aan mijn kinderen en medebroeders, dat Mohammed sallallahu alaihi wasallam, de boodschapper van Allah, een kostbaar vertrouwen is dat u is gegeven door de Almachtige God. Tot mijn laatste adem heb ik mijn leven opgeofferd om dit vertrouwen veilig te stellen. En nu zijn mijn laatste woorden van advies aan mijn geliefde broers en kinderen dat zij dit vertrouwen ook met hun leven moeten beschermen."
Daarna blies hij zijn laatste adem uit. Dit zijn zulke voorbeelden van de uiting van liefde voor de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam, die iemand werkelijk verbijsterd achterlaten. Mogen Allah de Almachtige deze geest van liefde voor de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam ook in ons ontwikkelen. Zodra we deze geest ontwikkelen, zullen wij onze band met Allah de Almachtige versterken. Bovendien zullen we er ook echt naar streven onze zwakheden weg te nemen, zodat we de ware islamitische leerstellingen kunnen demonstreren. In onze aanbidding, moraal en gewoonten mogen Allah de Almachtige ons daartoe in staat stellen. Ik zal enkele begrafenisgebeden leiden en ook enkele details daarover vermelden. De eerste vermelding betreft de gerespecteerde Dr. Mansour Shabouti Sahib uit Jemen. Mansour Shabouti Sahib werd gevangen gezet in Jemen omdat hij een Ahmadi was. Hij stierf in de gevangenis op 26 januari 2024 op 63-jarige leeftijd. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Omdat hij in de gevangenis is overleden en zijn gevangenschap te wijten was aan het feit dat hij een Ahmadi was. Bovendien was er voor hem ook geen goede medische behandeling mogelijk en hij werd misschien ook mishandeld. In ieder geval, ongeacht de exacte omvang van de ontvangen gegevens, hij stierf terwijl hij in de gevangenis zat en daarom is hij een martelaar, een shahid. En als zodanig de eerste Ahmadi-martelaar van Jemen. De overledene wordt overleefd door zijn bejaarde moeder, vrouw en 2 zonen, Emmen en Bilal. De broer van de overledene, Nasir Shabouti, woont hier in Londen. Zijn broer zegt dat zijn lichaam op 1 februari aan zijn zoon werd overgedragen. Omdat echter bijna alle Ahmadi-mannen gevangen zitten, daarom verrichten de niet-Ahmadis zijn begrafenisgebed en begroeven hem. Nasir Shabouti Sahib zegt dat hun grootvader, Abdullah Muhammad Uthman Shabouti, de eerste Ahmadi was van Jemen. En de vader van Dr. Mansour Shabouti, Muhammad Abdullah Shabouti, was de eerste missionaris van Jemen, die een Shahid-diploma had behaald. De moeder van de overledene is Shahrukh Nisreen Sahiba, die de dochter is van Sayyid Bashir Ahmad Shah Sahib van Rabwa en Farrukh Khanum Sahiba. Farrukh Khanum Sahiba komt uit de Junood-familie. En zij, samen met haar moeder Halima Banu Sahiba en haar broer Sayyid Haji Junoodullah Sahib, hebben de gelegenheid gehad om de instructie van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam te vervullen, dat wanneer de imam Mahdi verschijnt, dan zelfs als je over sneeuw moet kruipen met ijsbedekte bergen, zij dit zouden moeten doen om trouw aan hem te beloven. En dus reisden ze te voet vanuit Kashgar over met ijsbedekte bergen en bereikten Qadian en deden de bayat. De moeder van Mansour Shabouti Sahib was lid van deze familie. En zijn grootmoeder van moederskant was bij hen toen ze door de sneeuw liepen. Zijn zoon Bilal Shabouti heeft geschreven over het incident van zijn martelaarschap. De veiligheidsdiensten braken in ons huis in. Ze duwden onze vader en richtten een pistool op zijn borst. En toen stonden ze op het punt mij en mijn vader mee te nemen. Mijn vader vertelde hen dat ze hem konden vermoorden als ze dat wilden, maar dat ze zijn zoon moesten laten gaan. Toen de niet-Ahmadis zijn begrafenisgebed verrichten, was zijn zoon, die 16 jaar oud is, aanwezig en nam deel aan de begrafenis. En er was geen andere Ahmadi-man aanwezig. In ieder geval stelt hij verder: ze hebben geld van mijn vader gestolen en beschuldigden hem ervan dat hij geld van buiten het land had ontvangen. Mijn vader ontkende echter dat hij geld van buiten het land had ontvangen en vertelde hen dat dit zijn eigen geld was dat hij had verdiend. Dit is verkeerde informatie die de zogenaamde geleerden tegen de Ahmadis hebben verspreid, dat God verhoede dat we geld ontvangen van de westerse machten en dat we een agenda hebben tegen de islam. In feite verspreidt iedere Ahmadi de boodschap van de islam over de hele wereld door persoonlijk financiële offers te brengen en ook de mensheid te dienen. In ieder geval is het een behoorlijk gedetailleerd verslag dat hij heeft genoemd. Ik zal nu voorlezen
wat zijn vrouw mij heeft geschreven. Ze zegt, degenen die hem gevangen hebben gezet, lieten me de locatie zien waar zij mijn man gevangen hadden gezet. Ze vertelden me dat mijn man vaak huilde in zijn verplichte en vrijwillige gebeden. Ze verklaarde verder dat Dr. Sahib gevangen zat, omdat sommige Ahmadis hadden meegedeeld dat Dr. Sahib geld uit Groot-Brittannië zou ontvangen, die hij gebruikte om een militiemacht in Jemen voor te bereiden. Dit is een volkomen ongegronde beschuldiging. Bij navraag bleek dit echter volkomen onwaar te zijn. Ze gingen hem vrijlaten, maar zijn gezondheid verslechterde als gevolg van de stress van de situatie waarin hij zich bevond. Dit was de verklaring van degenen die met zijn vrouw hadden gesproken. Het is mogelijk dat de hooggeplaatste officier een andere houding had, maar de ondergeschikte officieren, die de neiging hebben om hun eigen beslissingen te nemen, en dus had het, als gevolg van hun harde behandeling, invloed op zijn gezondheid. In ieder geval, zijn broer Nasir Shabuti Sahib schrijft over de overledene. Onze broer, Dr. Mansoor Shabuti, was buitengewoon vriendelijk en zorgzaam. Hij was erg intelligent in zijn studie en behoorde tot de top 10 studenten van het land en kreeg een onderscheiding van de overheid. Hij was zeer regelmatig in zijn salat en tahajjud gebeden. Hij reciteerde regelmatig de heilige Koran na het Fajr-gebed en was ook regelmatig in zijn financiële bijdragen. Voor zijn eigen familieleden hielp en behandelde hij eerst anderen altijd. Hij stond de patiënten altijd op een vrolijke manier te woord en zou nooit een kost innen van de patiënten die het niet goed hadden. Hij zou ze ook medicijnen geven en als ze in het ziekenhuis moesten worden opgenomen, dan zou hij hen daar ook bij helpen. Als hij iemand opereerde die arm was, zou hij zijn operatiekosten aftrekken van zijn eigen inkomsten. Hij zegt verder, als iemand uit onze buurt ziek werd, kwamen ze voor behandeling naar onze broer. Toen hij naar een ander gebied, Sanaa, verhuisde, werden de buren erg verdrietig. Hij behandelde zijn ouders altijd met grote vriendelijkheid en hielp hen ook bij het uitvoeren van de Hajj. De moeder van Dr. Sahib, Shahrukh Nasreen Sahiba, zegt: toen ik in verwachting was, zag ik in een droom dat een vrome vrouw uit Rabwa met de naam Zainab mijn moeder op schoot hield en zei dat de beloofde Messias ﷺ aan het komen was. Ik keek rond, zoekend naar de beloofde Messias ﷺ, maar ik zag hem niet en hierna werd ik wakker. Dr. Sahib had vanaf zijn jeugd een passie voor tabligh. Op school predikte hij de boodschap van Ahmadiyyat aan zijn godsdienstleraren. En de leraren luisterden zonder enige tegenstand naar wat hij te zeggen had. Een van zijn zonen, Ayman Shabuti, woont in Duitsland. Hij zegt: mijn overleden vader heeft mij nooit uitgescholden of geslagen. Ik herinner me dat hij me maar 1 keer sloeg toen ik 13 jaar oud was. En ik had geweigerd gezamenlijk gebeden te verrichten, waarop hij me lichtjes sloeg, maar afgezien daarvan heeft hij dat nooit gedaan. Hij zegt, in moeilijke tijden adviseerde mijn vader me altijd om te bidden. En hij handelde zelf hier ook naar. Ik heb hem zien huilen in gebed. Hij zegt: toen ik op school zat en we nog maar kinderen waren, zou hij ons wakker maken voor het Fajr-gebed. En we zouden het gebed gezamenlijk verrichten. En dan reciteerden we de heilige Koran. Hij promoveerde in de chirurgie, waarvoor hij naar Jordanië ging, waar hij 5 jaar woonde. Hij zegt, ik ben hem daar gaan bezoeken en de moskee of het centrum waar het vrijdaggebed werd verricht, was 1 uur rijden. En hij reed er elke vrijdag heen. Hij had een passie voor studeren en las veel boeken van de Jamaat. Hij zegt, toen hij terugkwam uit Jordanië, was zijn tas behoorlijk zwaar. En ik dacht dat hij veel cadeaus had meegebracht, net zoals kinderen hopen dat hun ouders iets voor hen hebben meegenomen. Er zaten echter geen cadeautjes in de tas. Het bevatte eerder de Arabische vertaling van Tafsir Kabir, samen met enkele andere boeken van de gemeenschap. Hij zou zijn familieleden gaan ontmoeten, zelfs als ze niet Ahmadi waren. Hij zegt, hij nam mezelf en mijn moeder ook mee. Als ik hem vroeg waarom het nodig was om niet-Ahmadi familieleden te ontmoeten, zei hij, de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam heeft geboden om goede relaties met familie te onderhouden. Als we geen verbinding onderhouden met naaste familieleden, dan zal het Allah de Almachtige mishagen. Marwa Shabuti Sahiba zegt, hij werd zeer gerespecteerd, had een gezonde moraal, was vroom, altijd glimlachend, liefdevol,
meewerkend, vriendelijk, genereus, barmhartig, nobel en zeer intelligent. Hij blonk altijd uit in studies en was een gerenommeerd arts in heel Jemen. Hij liep voorop in het dienen van de mensheid en het dienen van de gemeenschap. Hij was geliefd onder zowel Ahmadis als niet-Ahmadis. En iedereen is enorm getroffen door zijn verlies, inclusief niet-Ahmadis. Niet-Ahmadis hebben ook hun gevoelens geuit. De Doctors Union in Jemen legde de volgende verklaring af. Wij informeren met verdriet en betreuren dat consulent algemene chirurgie Dr. Mansour Shabouti is overleden. Hij overleed op de volgende datum. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Deze verklaring van de medische raad luidt verder. Zijn mysterieuze overlijden heeft voor veel zorgen en ongemak gezorgd, die zich binnen medische kringen heeft verspreid. Volgens de tot nu toe verkregen details verkeerde Dr. Mansour voor zijn arrestatie in een zeer goede gezondheid. De reden van zijn arrestatie was onbekend en 2 weken lang was er geen informatie over waar hij naartoe was gebracht. Slechts een dag of 2 voor zijn overlijden dook hij in zeer slechte toestand weer op. Sommige van zijn niet-Ahmadi-vrienden hebben ook over hem geschreven op sociale media. Dr. Khalid Adib, een niet-Ahmadi, zegt: de eerste keer dat ik op de spoedeisende hulp van het ziekenhuis in Sanaa ging werken, zag ik veel artsen rond een jonge arts staan. Op mijn vraag vertelde iemand mij dat het Dr. Mansour Shabouti was, een consulent algemene chirurgie. En hij is de hardst werkende arts en het gemakkelijkst om mee te werken. Alle artsen en studenten hebben het liefst bij hem dienst, omdat hij altijd probeert zoveel mogelijk kennis aan iedereen over te brengen. Hij is niet begeerig naar geld, naar rang of naar roem. De overledenen hadden een zeer kalm karakter, was zeer evenwichtig en zorgde goed voor zijn gezondheid. Hij glimlachte altijd en was erg aardig. Hij was ver verwijderd van elke vorm van arrogantie of liefde voor de wereld. Een andere persoon schreef: zijn heengaan is een groot verlies voor Jemen. Jemen heeft een rechtvaardig persoon verloren met een zuiver hart en die zijn hele leven de zieken heeft gediend. Een andere persoon schrijft: Dr. Mansour had een gezegende hand en bezat een verheven moraal. Alle kranten in Zuid-Jemen hebben het nieuws van zijn overlijden onder verschillende titels gepubliceerd. Bijvoorbeeld: de moord op een gerenommeerde dokter. Het heengaan van de meest gerenommeerde arts. Gevangenschap van de meest bekende dokter. Iemand schreef mij ook dat dankzij hem de naam Ahmadiyyat zich behoorlijk heeft verspreid in Jemen. En als Allah het wil, kan dit een bron van tabligh worden. Mogen Allah de Almachtige de overledene met vergeving en genade behandelen, zijn positie verheffen en geduld en kracht schenken aan zijn familie. Mogen de omstandigheden verbeteren, degenen die daar momenteel gevangen zitten, van de kleine gemeenschap die daar bestaat, mogen Allah de Almachtige snel de middelen verschaffen voor hun vrijlating. De tweede vermelding betreft de gerespecteerde Salahuddin Muhammad Saleh Abdul Qadir Ode Sahib, die de vader was van Sharif Ode Sahib, nationaal president van de gemeenschap in Kababir. Op 31 januari kreeg hij een hartcomplicatie en hij stierf tijdens de operatie in het ziekenhuis op 85-jarige leeftijd. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. De overledene was een Musi. Hij laat zijn vrouw 3 zonen, Mohammed Sharif Ode Sahib, Munir Ode Sahib en Amir Ode Sahib, evenals een dochter, Manal Ode, achter. Hij heeft kleinzonen en kleindochters. 2 van zijn kleinzonen, Masroor Munir Ode en Bashiruddin Mahmoud Ode, studeren respectievelijk in Jamia UK en Jamia Canada. Sharif Ode Sahib schrijft: de grootvader van vaderskant van de overledene, Al-Haj Abdul Qadir Ode Sahib, was een van de pionier Ahmadis in Palestina, die Ahmadiyyat in 1928 aanvaarde. Na hem beloofde de overgrootvader van vaderskant van de overledene, Abdul Qadir Ode Sahib, ook trouw. En enige tijd later zwoer ook de vader van de overledene, Mohammed Ode, trouw.
En enige tijd later zwoer ook de vader van de overledene, Mohammed Oday trouw. Dus bij de genade van Allah de Almachtige waren de vader van de overledene, grootvader van vaderskant en overgrootvader van vaderskant allemaal Ahmadi. Hij werd geboren in 1938 en hij werd geboren als Ahmadi. Toen hij 14 jaar oud was, was het op een dag erg koud en de overledene ging naar buiten voor een taak. En vanwege het koude weer en het niet dragen van de juiste kleding, bevroor zijn lichaam en hij viel bewusteloos neer. Na lang zoeken werd hij gevonden en naar het ziekenhuis gebracht. Zijn toestand was zeer ernstig en de doktoren zeiden dat het in de eerste plaats een wonder zou zijn als hij het overleefde. En zelfs als hij het zou overleven, hij nooit kinderen zou kunnen krijgen. Chaudhry Muhammad Sharif Sahib, die daar destijds de missionaris was, schreef een brief aan Hazrat Musleh Maud radiyallahu anhu. Daarna, bij de genade van Allah de Almachtige, werd hij niet alleen genezen, maar trouwde later ook. En Allah de Almachtige schonk hem kinderen, 3 jongens en 1 meisje. Net als zijn vader heeft de overledene zijn hele leven doorgebracht in de voorhoede van het dienen van de missionarissen. Op dezelfde manier zou hij met heel zijn hart de gasten van de beloofde Messias sallallahu alaihi wasallam dienen. Dit werd bevestigd door iedereen die zijn condolences kon betuigen. Sharif Wadi Sahib zegt, de gasten waren gewend geraakt aan zijn gastvrijheid. Gasten zouden graag bij hem willen verblijven en zijn gastvrijheid willen ervaren. Er zou eens een priester komen voor een bijeenkomst met de nationale president van Kababir. Hij vroeg of zijn vader daar was. Hij vertelde hem dat zijn vader was weggegaan, waarop de priester antwoordde, ik kom terug als hij terugkomt, zodat ik van zijn gastvrijheid kan genieten. De overledene zorgde ook voor de armen en behoeftigen en zou aan hen uitgeven. Nieuwe bekeerlingen, wier families de banden met hen hadden verbroken, vestigden zich in Kababir en de overledene behandelde hen allemaal als een vriendelijke vader. Bij zijn overlijden zei een vrouw, mijn man bracht het grootste deel van zijn tijd met hem door en nu zegt hij dat hij niet weet naar wie hij moet gaan. Sharif Sahib zegt, mijn vader heeft ons opgevoed door zijn eigen praktische voorbeeld te geven. In plaats van ons dingen uit te leggen, liet hij ons door zijn daden zien hoe we dingen moesten doen. Mijn vader hield van studeren en hij bestudeerde altijd wat literatuur over de gemeenschap. Hierdoor was zijn kennis ook zeer uitgebreid. Vervolgens zegt Sharif Sahib, het was niet zo dat hij op zijn oude leeftijd onze hulp nodig had. Hij had geen hulp van ons nodig. Eigenlijk zou hij ons helpen. En het feit dat zijn kinderen de gemeenschap dienden, maakte hem gelukkig. Zijn kleindochter, Dr. Yasmin, schrijft, ik heb een paar jaar bij mijn grootouders in hun huis gewoond. Ik merkte dat mijn overleden grootvader regelmatig was in het verrichten van gebeden en tahajjud. Hij bracht het grootste deel van zijn tijd door in de moskee en in het lokale hoofdkwartier van de gemeenschap. Hij kookte voor en verzorgde regelmatig gasten en hield zich ook bezig met de renovatie van het lokale hoofdkwartier van de gemeenschap, onder andere taken. Hij las graag boeken over de gemeenschap, in die mate dat we op de dag van zijn overlijden een open boek op zijn bed vonden. Ze zegt verder, er waren wat reparaties nodig in hun huis. Mijn overleden grootvader vertelde het aan mijn grootmoeder, dat deze reparaties niet nodig waren, omdat ze snel zouden overleden. En het is beter om het geld dat nodig is voor de reparaties in plaats daarvan aan de behoeftigen te schenken. Tijdens zijn hartoperatie merkten de doktoren niet alleen op dat zijn hart erg zwak was, maar ook dat zijn slagaders bijna volledig verstopt waren. Ze waren verbaasd over hoe hij tot die tijd rondliep. Niettemin was het zijn gebed om lichamelijk fit te blijven tot aan zijn overlijden. En daardoor was hij tot zijn laatste moment nooit afhankelijk van iemand. Sharif Wadi Sahib zegt, mijn vader gaf zijn geld met een open hart aan anderen uit. Op een dag vroeg een ouder familielid om hulp. En mijn vader gaf hem alles wat hij op dat moment in zijn zak had. Toen wijlen Maulana Fazl Ilahi Bashir Sahib de missionaris in Kababir was, vroeg hij de overledene om geld bij te dragen aan de Kababir-moskee. Hij, namelijk de overledene, heeft destijds ergens een grote som geld vandaan gehaald. Hij gaf het hele bedrag aan de moskee. Een jongere schreef ook, toen hij een operatie onderging aan zijn hernia, vroeg ik naar zijn welzijn en hij antwoordde dat hij veel pijn had.
Ik vroeg hem toen waarom hij aan het werken was terwijl hij in zo'n toestand verkeerde. Hij zei dat er een paar kleine taken waren van dingen te verplaatsen en het repareren van een kapotte deur. Ik zei dat omdat hij een operatie had ondergaan, hij mocht geen zwaar werk verrichten. Hij antwoordde dat hij niet zonder dit kon leven, omdat hij het dienen van de gemeenschap als zijn verantwoordelijkheid beschouwt. Saifuddin Abu Asad Sahib uit Palestina schrijft: Ik heb alleen goedheid en deugd waargenomen in de gerespecteerde Salahuddin Odeh Sahib tijdens mijn verblijf in Kababir. Ik heb hem ervaren als een oprecht lid van de gemeenschap. Hij was heel liefdevol en kwam iedereen te hulp, ondanks dat hij de vader is van de nationale president van de gemeenschap daar. Hield hij zich bezig met het bedienen en ontvangen van gasten. Dankzij zijn gastvrijheid besefte ik pas achteraf dat hij de vader was van de nationale president. Hij was buitengewoon bescheiden. Iemand vertelde me achteraf wie hij was. Dr. Ayman al-Maliki zegt: Onmiddellijk na het leiden van de Fajr-gebeden zou hij rechtstreeks naar de Langarkhana, namelijk de gemeenschappelijke keuken, gaan en onvermoeibaar doorwerken tot de avond, wanneer hij naar huis zou terugkeren. Dit was zijn gewoonte voor alle 7 dagen van de week. Hij hield veel van Khilafat en had veel respect voor de gemeenschap, in die mate dat, hoewel zijn eigen zoon de nationale president was, hij zou opstaan uit respect voor hem. Hij was hartstochtelijk bezig met het dienen van de gemeenschap, prediken en zijn verantwoordelijkheden vervullen tot het einde van zijn leven. Voorbeelden van zo'n passie zijn zeldzaam. Hij was getuige van de tijdperken van 4 khulafa, 4 kalifen. En hij zou zeer interessante discussies hebben over het onderwerp van Khilafat. Muhammad Alona Sahib schrijft: Ik heb 20 jaar geleden trouw gezworen, waarna ik naar Kababir ging. Hij begroette mij met grote liefde en oprechtheid. Ik heb altijd gezien dat hij de gemeenschap diende. Ondanks zijn grote leeftijd was hij een voorbeeld van oprechtheid in zijn werk, waarvan het voorbeeld zelfs bij de jeugd niet te zien is. Hij was heel welwillend en vriendelijk. Namal Ajwa Sahiba schrijft: Ik behoor tot de stad Al-Khalil. Toen ik hier, namelijk naar Kababir kwam, met mijn 2 kinderen, had ik geen huis om in te wonen. De overledene zei dat ik mijn dochters aan zijn zorg moest overlaten, terwijl ik in Daruz Ziyafat kon verblijven. 1,5 maand lang zorgden ze voor mijn dochters, gaven ze te eten en vervulden hun andere behoeften. Hij was als een vriendelijke vader voor mij. Met zijn overlijden heb ik het gevoel dat mijn ziel mijn lichaam heeft verlaten. Shamsuddin Sahib, de missionaris van Kababir, schrijft: Hij hield er niet van om iets ouds uit de moskee of het missiehuis weg te gooien. In plaats daarvan repareerde hij die dingen alsof ze gloednieuw waren en maakte ze weer bruikbaar. Dit is een methode om geld te besparen, die ook op andere plaatsen zou moeten worden toegepast. Soms merkte ik dat als mensen naar de moskee kwamen om hulp te zoeken, hij ze als gasten eerde, hen zou laten zitten en ze ook te eten zou geven. Rana Ode Jahangir Sahiba, zijn kleindochter, schrijft: Ik zag mijn grootvader altijd vroeg in de ochtend opstaan voor tahajjud en regelmatig zijn gebeden aanbieden. Mijn grootvader gaf veel om de armen. Mensen zeiden tegen hem dat hij ook geld aan zichzelf moest uitgeven, maar hij antwoordde altijd met: Ik geef dit liever aan degenen die het nodig hebben. Hij had een vaste overtuiging in God en een grenzeloze liefde voor Khilafat. Mogen Allah de Almachtige genade tonen aan de overledene, hem vergeving schenken en zijn positie verheffen. Mogen hij ook zijn kinderen en nakomelingen geduld en standvastigheid schenken en hen in staat stellen zijn deugdzame daden voor te zetten. Vervolgens zal ik spreken over Rehana Farhat Sahiba, echtgenote van Karamatullah Khadim Sahib, een missionaris die in Rabwa dient. Zij overleed op 29 januari. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Haar familie trad toe tot de kudde van Ahmadiyyat via haar overgrootvader, Hazrat Munshi Jalaluddin Sahib van Bolani, radiyallahu anhu, gelegen in het gebied Gujarat. Zijn naam was de eerste van de lijst van 313 metgezellen, opgenomen in de bijlage van Anjame Atam door de beloofde Messias salam. Ze laat haar man, een zoon en 3 dochters achter. Haar zoon Ihsanullah Sahib dient momenteel als missionaris in Spanje. Hij kon de begrafenisgebeden en begrafenis van zijn moeder niet bijwonen, vanwege onder meer zijn werk. Haar echtgenoot Karamatullah Khadim is een leven toegewijde en missionaris. Haar schoonzoon Asif Mahmoud Bhatt Sahib is ook een missionaris in Tanzania.
Haar zoon Ihsanullah Sahib, een missionaris, schrijft: Ze was een voortdurende bron van gebeden voor ons. Ze zou buitengewoon emotionele tahajjud-gebeden verrichten. Terwijl ze werkte en rondliep, neurierde ze coupletten als gebeden van de beloofde Messias sallallahu alaihi wasallam en de khulafa. Op deze manier leerden de kinderen om haar heen die coupletten ook. Ze was regelmatig in het geven van aalmoezen en het aanbieden van diensten aan de gemeenschap. Tot haar gezondheid het toeliet, was ze regelmatig aanwezig bij en nam deel aan evenementen van de gemeenschap. Ze was erg dankbaar, tevreden en een geduldig persoon. Ze was er trots op een Ahmadi vrouw te zijn. Haar dochter Nomara Nusrat Sahiba schrijft: ze had een duidelijke eigenschap, heel dankbaar te zijn. Als iemand haar ooit prees door te zeggen dat ze de enige zoon die ze had opdroeg, antwoordde ze met nederigheid en dankbaarheid en zei: hoe kan ik Allah de Almachtige bedanken dat, na hem 1 zoon te hebben gegeven, hij mij er meer voor heeft teruggegeven, verwijzend naar haar kleinkinderen. Ze zou zeggen dat alle Ahmadis leven toegewijden zijn. Ze werd geboren in Rabwa en het deed haar veel plezier de nieuwe ontwikkelingen te zien. Ze stond bekend als een sterke vrouw met goede manieren. Naast dat ze tevreden en eenvoudig was, leefde ze een leven vol moraal. Ze sprak haar dankbaarheid uit door te zeggen dat haar alle gemakken van het leven waren gegeven. Ze klaagde nooit dat de toelage van een missionaris onvoldoende was. Ze zou zeggen: ik kon de zegeningen die ik nu heb nergens anders ontvangen. Als gevolg van rechtszaken tegen de gemeenschap moest haar zoon in 2017 migreren. Zoals ik al zei, waren er andere redenen waarom hij niet aanwezig kon zijn bij de begrafenis. Het was voor hem niet mogelijk om naar Pakistan te gaan. En vanwege de zwakte veroorzaakt door haar ziekte, kon zij hem niet bezoeken. Toch zou ze haar zoon altijd adviseren om zijn plichten als leven toegewijde met geduld en toewijding te vervullen. Haar schoondochter zegt: ze verrichtte het tahajjud-gebed met veel pijn en vurigheid. Ze zou ook ware dromen zien. Ze zag heldere dromen die werkelijkheid zouden worden. We zouden allemaal verbaasd zijn als we dit zouden meemaken. Verder wordt vermeld dat haar zoon moest migreren vanwege enkele rechtszaken en vanwege haar ziekte kon ze hem niet bezoeken. Desondanks heeft ze nooit enige verdriet geuit. Ze adviseerde haar zoon altijd om zijn levensdevotie met standvastigheid te vervullen. Ze merkte op dat het tegenwoordig heel gemakkelijk was om contact te houden en stond nooit haar moederliefde en instincten toe een hindernis te worden in het werk van een leven toegewijde. Iemand vertelde haar dat het lang geleden was en als ze naar de kalif van de tijd schreef om haar zoon te mogen bezoeken, wat regelingen voor haar zouden getroffen worden. Ze antwoordde dat ze haar zoon had opgedragen en ze dergelijke verzoeken niet zou doen. Mogen Allah de Almachtige haar genade tonen, haar vergeving schenken en haar positie verheffen. Mogen hij haar familie ook geduld en standvastigheid schenken. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم
ولذكر الله أكبر.